Welkom aan een ieder hier live vanuit het Boerderijmuseum in Oldebroek. Welkom aan de kijkers ook van Lou en Loco TV. Namens het mediateam Oldebroek mogen wij deze middag bij u zijn in uw huiskamer. En als het goed is komen wij nu ook volledig door in uw huiskamer. We hadden wat technische problemen, maar gelukkig hebben we die op kunnen lossen. En dan gaan wij ook straks kijken naar de ceremonie die hier vanuit het Boerderijmuseum komt. En we zullen na deze ceremonie nog een gast gaan spreken. Daar kan ik nu nog niet te veel over zeggen. Dat ziet u straks ook. Daarna zullen we ook kijken naar de kanonschot, de saluutschot in het Harde, die vanmorgen om 9 uur was. We zullen kijken naar de tour. Die is natuurlijk door de plaatsen gegaan. Ook Nunspeet aangedaan, Doornspijk, Oosterwolde. En nu ook aangekomen hier in Oldebroek bij het Boerderijmuseum. En die zal ook straks richting Wezep gaan. Het wachten is op de laatste gasten om ook deze ceremonie hier te beginnen. Meerdere mensen van de pers ook aanwezig. Diverse fotografen. Om dit bijzondere moment, 80 jaar vrijheid in Oldebroek, ook te gaan bekijken. Dus hartelijk welkom nogmaals aan u. Straks de opening door burgemeester Tanja Hazeloop-Amsing, de burgemeester van Oldebroek. We wachten dus even op de laatste gasten die hier ook binnen zullen komen. Diverse gasten zullen straks het woord nemen, waaronder ook Engelse gasten. Bent u niet zo goed in het Engels, dan blijf vooral ook luisteren, want er zal een samenvatting na elke toespraak zijn. Dus dat zal Babette Canes doen. Die zal een korte, bondige toelichting geven in het Nederlands. Zodat u misschien, als u niet zo goed Engelstalig onderlicht bent, dat u ook begrijpt wat de spreker heeft verteld. Dus na deze uitzending ook ruimte voor nog een interview met een van de gasten die straks ook het podium zal betreden. Ik kan daar op dit moment nog niet te veel over zeggen. En daarna zullen we ook kijken naar het saluutschot in het Harde. Vanmorgen om 9 uur werd hij gegeven. De tour daarna en het optreden om 11 uur van de Gele Ruiters. U denkt misschien wat gebeurt hier, maar de familie van Maud is hier ook aanwezig en dat wist zij niet. Dus dat is wel heel bijzonder voor haar. Zij zal vanmiddag ook in het zonnetje gezet worden. Ik kon daar helaas eerst nog verder niks over zeggen. Ze zegt ook wat een surprise. Een verrassing voor haar. Her family is here in Holland. The most people, when you look in the United Kingdom or of haar thuisplek Canada,
Verenigde Staten, daar woont zij. Ze moeten dus veel van de mensen. Sorry dat ik even ruimte tussendoor breek. Sorry, I interrupt. The time goes on. En gezien dat de tijd niet heel schaars, of de tijd schaars is hier, moeten we wel beginnen met het officiële programma. All the people here present, very welcome. Sorry, you're very welcome here in our museum. The museum has not so much to do with it. It's more what the government does, what the mayor does, and of course we are here for our head guest, Maud. Exciting? It's more exciting for me. I hope we have a good stay here and everything goes like it's planned. And the only thing I want to say, it's good to be on the farm. Het is goed op de boerderij te zijn. I give the word of the microphone to our mayor, Mrs. Hazeloop. Dankjewel. Is dit ook een microfoon? Ja, oké. Welkom. Welkom allemaal in Oldebroek. Welcome dear guests. Commissaris, moet hij dichterbij? Moet ik dichterbij? Jawel. Oké. Commissaris van de Koning, Mr. Ambassadors, the Deputy Head of Missions, militaire attachés, gedeputeerden, maar natuurlijk vooral Maud en het galmt heel erg. Kan dat? Kloppen? Kijk even naar het geluid. Nog dichterbij. Nog dichterbij. Nou durf ik bijna geen woord meer te zeggen. Het is heel eng dit. Welkom Maud. We hebben een dorpsdichter. En ik begin in het Nederlands. And I'll finish in English so that our American guest also can understand what we are saying. But at first, our village poet has wrote a poem that I can't translate that soon. So, Oldebroek, 80 jaar bevrijd. Wanneer stemmen als van Lou de Jong of Maud Peperdame niet worden doorgegeven, raakt besef en vreugde uit beeld bij wat ooit bevrijding was. Zwart-wit foto's getuigen beeldend van herbeleefd verleden. 3 Duitse soldaten, 2 meisjes met handen voor het gezicht. Uittocht van kwaad nagespeeld. Herademing, opluchting. Maar vandaag zijn er ook vragen over mensenrechten, leefruimte, zijn, mogen wie je bent. Vrij uitspreken over waar we nu ankers vinden als de lucht betrekt, net als toen. Daarom vieren en herdenken we, dankbaar wat vrede en vrijheid is. Uitgelaten feest of ingehouden emotie. Vrolijke uitbundigheid na stilgebed. Beleef het, koester het, geef het door. Dit is geschreven door Ton van Leyen en het is onze dorpsdichter. En Maud, dit krijg je mee in een lijst, want hoe vaak gebeurt het, en misschien kun je het alvast geven, Sandra, hoe vaak gebeurt het dat er een gedicht over je geschreven wordt? There's a poem written about you next to a very famous history writer, an historicus, Lou de Jong. That's very, very rare. Maud. Dear Maud, and I'll follow in English, and I hope you'll all understand it. Our first meeting was in 2023. I remember very well when I saw you for the first time, a petite lady with a tremendous energy, a beautiful person with enormous charisma. When we started talking, I quickly realized how special you are. You told me that you were going to bring your car back to Schiphol. And I understood then that you had rented a car yourself and drove through the Netherlands yourself, and very normal, according to you. A lady, and I'm allowed to say that, I think, right? In her late 80s, who travels through Europe
For weeks with a bus full of student teachers, how special. A lady who passes on her story to educate future generations about the Holocaust. A story that is very special, and I don't just mean the war years. As a 6-year-old girl, you and your sister went into hiding at Hendrik en Koba Sprunkvlier at Zuiderzeestraatweg 366, here in Oldebroek. They wore traditional costumes at that time, just like some of the ladies and gentlemen you saw here today in the Boerderijmuseum. Later, it became too dangerous in Oldebroek, and you went in hiding in Elburg. You survived the war and you emigrated to the United States of America with your family. You did what all young women do: go to school, get a boyfriend, get married. What wasn't normal either, because you did that on a television program. So not that normal, also special. You simply lived your life until the 80s, when the Holocaust denial in the United States motivated you to do something with your experiences, to teach, to ensure that education would be given. There was a book, then a film, a lot of intention and a lot of work, till this day. Maud, although we've only seen each other a few times, you feel very close to me. We call or app every now and then, and I carry your lessons with me. One of them is your view of life, your way of looking back and looking forward. Not everything is black and white, you wrote. Not everything is right or wrong. All good has evil, and vice versa. We must remain vigilant to continue to want to see both sides, not only with the others, also within ourselves. But also the message you give in your book about hate. You say we cannot live under the burden of our hatred. Because lessons from a wise, beautiful lessons from a wise woman, which I will continue to tell. And I'm not the only one doing that. I've seen how you make a indelible impression on a group of people. People, you tell your story during the Holocaust lectures. I can imagine that it also means something for the people you are close to, such as your daughters. It must be quite complicated for you at times. Not for you, Maud, but for your children. A mother with such mission. A mother who, as a 19-year-old woman, still has more than 200 speaking engagements all over the world. That on her own is something. And you must be proud of her. And it shows because you were here, and it was also a surprise. But we thought with Maria, we couldn't do it all in this time. That would be too much for your heart, I think. Dear Maud, although we have only seen each other a few times, now this is, come. Oké, de printen was iets minder geslaagd. Ja, ik ben er weer. I'm here. Dear Maud, you came here for our regional celebration of 80 years of freedom. But that was obvious not the whole story. In any case, there are a few people here that I'm sure you weren't expecting to see. A small surprise. We're gathered here today mainly because of Maria de Bolster and Henry Brakenburg. Maria came to me early December and asked if it would be possible to get you a royal award. Normally, this cannot be done within 6 months. It usually takes a year or so. But if you don't try. And it turned out that there were a lot of people who supported your nomination. In a very short time, we were able to send the Minister of Foreign Affairs an impressive number of letters of support.
From friends, organizations, the Ambassador of the United States, Yad Vashem, Stockton University, and many, many more. After that, it was fingers crossed because the minister decides whether an exception will be made and if a nomination is proposed to the king. Your friends, colleagues, and dignitaries from the Netherlands, Great Britain, Canada, America have gathered here today. They are here for you, and some of them will speak to you in a moment. So I will now conclude them out. I have an incredible appreciation for you, for who you are and what you do. You are an inspiration to many and fulfill a particularly important task in Holocaust education and the commemoration of victims of the Second World War. You are a rare person receiving a rare award. To receive any royal award is very special. And I have to do this part in Dutch. Ik ben er erg trots op dat het Zijne Majesteit, de Koning, heeft behaagd om u, Maud Dame Peper, te benoemen tot ridder in de Orde van Oranje-Nassau. Gefeliciteerd. This one you can wear all day today. You don't have to give it back. Oh, good. And the other one, this one, you can wear during other days. This one is for keeping and putting in your house. And maybe I'll Ja, Maud. Lieve Maud, dear Maud, Maud. Today you received this royal order, very much deserved. For all your tireless efforts of work you do for Holocaust education. Gaat hij niet goed? Iets hoger. Ja, oké. Okay. Today, Maud, you received the royal order, and very much deserved, for all your tireless efforts of work you do for the Holocaust education, and you've done and still do. And just because you want us to know your story and what happened to you and to the world all those years ago. You have passion, enthusiasm, and you're determined to tell us that story, to remind us of the Holocaust, to be tolerant, and to the other people, and keep on talking about the part of our history. Many teachers, students, and many of us have heard your speeches all over the world. Your story will not be lost or fade away. Maud, your inspiration to us all, very special to me. Thank you. Beste aanwezige, dear attendees. About 10 or 12 years ago, our son met an elderly lady on the street who was observing our house in Amersfoort. Can I help you? He asked. I lived here after the war, the lady said, with my sister and my father and mother. And my grandparents also lived here, but they were murdered during the war. Shortly before this meeting,
we had read in a local newspaper about the history of our house and about Wolf and Rebecca Paper, the grandparents of the lady that was now standing in front of the house. They had been arrested by the German occupiers in 1942 and never returned. 2 stumbling stones in front of our house remind us of them. Our son asked Maud, because that was the lady, to come in and meet us. And that is how my wife and I got to know Maud. What we didn't know then was that Maud comes to Europe every year with 30 or 40 teachers from New Jersey, so that they can experience what the Holocaust meant. And they, in turn, can tell their students about it, so that the millions of victims will not be forgotten. What we also didn't know then was that this annual visit is part of the Holocaust education program in New Jersey, which Maud initiated. We have known Maud for a long time now, and we know about her and her sister's history of hiding in Oldebroek and Elburg, and about the reunion with their parents after the war, and about the family's departure to the United States in the late 1940s. And we know about her still warm bond with the families who provided them with shelter during their time in hiding. We have become deeply impressed by this lady, who, from her own war experiences, has done so much and continues to do so much to prevent what happened then from happening again. Maud, you deserve our great admiration, and we are pleased that our King feels the same way. Congratulations on your Royal Award. Thank you. Madam Mayor, King's Commissioner, Mr. Ambassador, Deputy Chief of Mission, distinguished guests, ladies and gentlemen, my name is Marcus McKelly. I'm the Chargé d'Affaires at the U.S. Embassy in The Hague. And it's my pleasure and my honor to be here today to celebrate an incredible individual who witnessed firsthand the cruelty and horror of the Second World War, who gained her freedom right here 80 years ago, and who has dedicated her adult life to educating people about the Holocaust. Maud Pepperdam, it's an honor to be in your presence today. Just at the age of 6 years old, you and your sister were hidden by courageous Dutch families in Oldebroek. You lost many family members in the Holocaust, and in 1950, you and your immediate family began a new life in the United States. But your connection to the Netherlands never faded. For more than 40 years, you've returned to Oldebroek, bringing American students and teachers to the places where history unfolded. Through these visits, you've helped thousands of Americans to understand not just the horror of the war and the Holocaust, but also the heroism of the Dutch resistance and the compassion shown by this community here. In doing so, you forged deep, lasting ties between our nations, ties built on shared memories and on our shared fight for the freedom of Europe. Through your decades of service to Holocaust education in the United States, this is on the New Jersey State Board of Education, the New Jersey Commission on Holocaust Education, and many other efforts, you've been a powerful voice for remembrance and reconciliation. In tours for educators of Holocaust sites in Europe, your memoir and the items you donated to the U.S. Holocaust Memorial Museum all have kept alive your story, which is a story of courage and compassion in the midst of horror. Learning about the Holocaust and sharing the testimonies of survivors like Maud remind us of our obligation to be vigilant against evil and hatred. They remind us to be vigilant against the current dramatically rising tide of anti-Semitism that threatens the values we all hold so dear. Today, as we celebrate 80 years of freedom from tyranny, we honor the extraordinary life and work of Maud Pepperdam.
We also celebrate the strong and personal connection between the Netherlands and the United States, one rooted in history, strengthened by citizens like Maud, and renewed every time an American student or teacher walks the streets of Oldebroek. Maud, on behalf of the United States Embassy in The Hague, I extend my heartfelt congratulations to you. Your life's work has brought our nations and our peoples closer together, and we're deeply grateful for that. Thank you. I cannot translate into Dutch, but I can translate into Spanish. Good afternoon to the esteemed dignitaries, members of the American Canadian delegations, distinguished guests, my friends from New Jersey, colleagues, friends, and family. Thank you for being here on this very special occasion. My name is Irvin Moreno Rodriguez, and I have the great privilege on speaking behalf of the Sarah and Sam Schofer Holocaust Resource Center at Stockton University and the New Jersey Commission on Holocaust Education. Maud's story and the Holocaust Resource Center at Stockton University, there are stories that are deeply intertwined. Our center is deeply committed to Holocaust education, remembrance, and honoring the survivors from New Jersey. It is also the location, over 30 years ago today, where Maud Dami first began to share her story with students. It was also at Stockton University where I first met Maud as an undergraduate student studying the Holocaust, a moment that deeply, deeply impacted me and changed my life forever. We are not only here to celebrate a remarkable woman, but to recognize a life of extraordinary courage, compassion, and purpose. It is with a full heart and deep, immense pride that I congratulate my dear friend and mentor, Maud Dami, on being bestowed the title Knight of the Order of the House of Orange, Nassau. Maud, this honor is richly deserved, and if I may say so, long overdue. For those of us who have had the honor of knowing Maud, of learning from her, and being impacted by her story, it comes as no surprise. If ever there was someone truly worthy of knighthood, it is my dear, dear friend, Maud, or as we call her in the States, Maudsie. When the Nazis invaded her homeland, Maud was just 6 years old. To escape certain death, Maud had to live in secrecy and fear. And survival was only the beginning. What makes Maud so extraordinary is not only what she endured, but what she chose to do with her life after the war. She turned trauma into testimony, pain into purpose, silence into education. After immigrating to the United States and settling in New Jersey, Maud made it her mission to ensure that the horrors of the Holocaust would never be forgotten. For decades, Maud has ensured that future generations would learn not just dates and facts, but stories, real stories. Maud's story. As one of the original members of the New Jersey Commission on Holocaust Education, she has spent decades speaking to audiences not only in the great state of New Jersey, but to audiences around the world.
Her story has been featured in an award-winning documentary and in her powerful memoir, Chocolate, The Taste of Freedom, which today continues being the most requested memoir for teachers in the state of New Jersey, and a memoir that the New Jersey Commission on Holocaust Education is proud to sponsor and send to all teachers throughout the state. Maude has shown us what it means to carry memory forward, not as a burden, but as a responsibility. And she has done so with grace, wisdom, and above all, love. She is, in every sense, a woman of valor. In the Jewish tradition, a woman of valor is one who leads with strength, speaks with compassion, and lives a life of deep moral conviction. Maude is all of this and more. She is, Maude, you are the bravest woman I know, and also the kindest. Her heart is enormous, her spirit untouchable, and her presence in this world is truly a gift to all of us. Today's honor carries a special weight, and yet, even this recognition cannot fully capture the impact Maude has had on our world, because she has not just educated us, she has transformed us. She has not just remembered the past, she has shaped the future. Maude, you are a light in this world. You are a hero, a teacher, and a leader. And to so many of us, you are our hope. Today we celebrate your remarkable achievements, and we thank you for your voice, for your courage, and your compassion. On behalf of the Sarah and Sam Schofer Holocaust Resource Center at Stockton University and the New Jersey Commission on Holocaust Education, and on behalf of everyone whose life you touched, congratulations. I am deeply grateful for you, Maude. Thank you for being a bright light in our lives and for showing us time and time again the incredible power of one person in making this world a better place for all. Congratulations, Maude. Ja, ik zat net te denken, als Irvin je zo toespreekt, dan maken alle toespraken eigenlijk overbodig. Geweldige woorden. Daar kun je nauwelijks iets aan toevoegen. En toch, ja, ik heb me een beetje voorbereid, dus ik ga het toch maar doen. Allereerst de locatie. Wat een geweldige plek. Ik kijk even naar Ben Kamers. Om hier te zijn, wetende dat Maude's eerste onderduikadres een boerderij was. Dan kun je geen mooiere locatie kun je kiezen. Vooraf nog even 2 dingen. Gisteren was Maude in Elburg. En toen was er een journalist van het dagblad Trouw. En die heeft een halve dag met jou opgetrokken. En vanmorgen, ik ben extra vroeg opgestaan, want ik hoorde de krant komen. Heb ik al gelezen, het prachtige verhaal van Maude in het dagblad Trouw in een oplage van 100.000. Dus je bent in heel Nederland nu eigenlijk een gevierd iemand. En heel Nederland weet dat Elburg en Oldebroek op 19 april werden bevrijd. Een tweede mededeling is ook wel heel bijzonder. Het was vanmiddag in Elburg heel druk. Komende woensdag houdt Maude een lezing en dat is heel bijzonder. Dat heeft ze al heel vaak gedaan, maar voor het eerst op jouw onderduikadres in Elburg. Dus voor zover u nog geen plekje heeft, er zijn nog een paar kaartjes, dan kunt u nog even naar de VVV om een kaartje te halen. Nou, dit waren de commerciële boodschappen en nu de toespraak. Ik doe dat eigenlijk een beetje op persoonlijke titel en toch niet helemaal. Want ik spreek jou toe namens 2 organisaties. Dat is Museum Schul Elburg, jou wel bekend, het Joods Museum in Elburg.
en de oudheidkundige vereniging Arend te Boek op. En nogmaals, ik heb hier geschreven, het is een hele eer dat ik jou vandaag op deze bijzondere dag mag toespreken. En ik heb 3 herinneringen. De eerste herinnering is, en die gaat ver terug, ongeveer, we weten het niet 100% zeker, het jaar 2000. Ik werd in contact gebracht met Jan Kramer, wel bekend bij een aantal mensen. Hij is al een aantal jaren geleden overleden, maar Jan was de consul van de Oorlogsgravenstichting. En die zegt, ik heb een hele bijzondere dame. Zou jij als stadsgids Maud Peper, dame, willen begeleiden? En ik had natuurlijk nog nooit van je gehoord. Maar die eerste keer heeft een verpletterende indruk op mij gemaakt. Ik zag meteen een krachtige dame met een geweldig verhaal. Dat kende ik op dat moment ook nog niet. Het was in de periode dat Museum Schul Elburg nog niet bestond. Maar ik herinner me nog dat we langs de Joodse begraafplaats gingen. Uiteraard Beekstraat 3. We waren al begonnen in Oldebroek, Zuiderzeestraatweg, het adres van de familie Spronk. En we gingen ook naar het Verscholen Dorp in Vierhouten. Daar wilde je ook speciaal naartoe. En later zijn we er diverse keren geweest, hebben we Ingrid ook ontmoet en Willemien. Ook zo geweldig dat die er zijn. En Adam, dat vind ik ook zo mooi dat jij er vandaag bent. Dat is de reisleider, de man die alles voor haar organiseert. En toen maakte het al heel veel indruk dat jij in Amerika, waar de kennis over de Holocaust niet helemaal zuiver was, hè, je bent uit de kast gekomen en je zegt ik wil het verhaal vertellen, dat je dat aan studenten en docenten overdroeg. Nou, dat is mijn eerste kennismaking en een eerste herinnering. Een tweede herinnering, dat was, ja, dan wordt het toch wel gevoelig, want dan moet ik even mezelf herpakken. Dat was die ontmoeting in 2009 met jouw 3 dochters. Amy was er ook nog bij. En ik heb de hele tijd gedacht, Amy is nu in ons midden. Die hoort er ook bij. En Karen en Susan. En ik weet nog dat jij was op het adres van de Beekstraat 3... en dat je toen aan je dochters voor het eerst vertelde dat er een moment was dat de Duitsers het huis inkwamen, dat jij je verstopte met Rita daarboven tussen die netten zolder, hè, want ze zat in een vissermanswoning in die kerk daarboven, en dat je toen begon te huilen. En dat je dochters begonnen te huilen en dat de dochters ook realiseerden, als hier niet zulke goede mensen waren geweest in Oldebroek en in Elburg, dan waren wij er ook niet geweest. En dat moment zal ik nooit vergeten. En dan een derde herinnering, dat betrof 2017. Het moment waarop jij in die kerk weer, Beekstraat 3, mij dit boekje gaf. Het is net al gememoreerd door Irvin. Het waren jouw memoires, een autobiografie, The Chocolate, The Taste of Freedom. Nou, het werd vanmorgen ook weer prachtig verbeeld door de Canadese ambassadeur die jou die chocola gaf. Nou, mooier kon het eigenlijk niet. Het plaatje was weer rond. En dat jij ook vertelde in dat pand over die blauwe overalls. Je weet het nog wel. Die Almeloze stoottroepen van de NBS. Die dus als eerste in Elburg mochten bevrijden voor de Canadezen en de Engelsen uit. En dat dat vanmorgen zich herhaald heeft in Elburg. Er is heel veel op geoefend, dat kan ik je nu al wel vertellen. En de jongens die daarvoor opliepen, dat zijn de hellebardiers van Elburg. Die hebben je vanmorgen op diezelfde manier eigenlijk weer die bevrijding doen beleven. Dus een fantastisch moment. En toen gaf je me dit boek. En toen schreef je heel spontaan voor in dit boekje. Ik zal het niet allemaal voorlezen van lieve Willem. Ik wil toch graag dat je die herinneringen ook doorgeeft. En toen dacht ik later, toen ik dit boekje had gelezen, want dit is een boekje dat lees je aan 1 stuk uit. Toen dacht ik, het moet vertaald worden. En dat heeft best wel wat onderhandelingen gekost. Want het ging met name over die voorkant. Dit moest het worden, vond ik. Er is een Nederlandse vertaling gekomen en ik ben leraar geschiedenis geweest, 40 jaar lang in Elburg. En ik vond dat alle leerlingen in Oldebroek en Elburg dit boekje, die vertaling moesten lezen. En dat is gebeurd. Want ik mocht op 12 van de 14 scholen ook het boekje toelichten met een PowerPoint. En toen stuurde na afloop een keer een moeder mij een foto toe. En die zegt, hier ligt mijn dochter, ze ziet niet eens dat ik een foto heb gemaakt. Die leest voor het eerst van haar leven een boekje, jouw boekje. En dat heeft ze onafgebroken, heeft ze dat uitgelezen. En ik denk dat er geen beter middel is dan dat je de kennis van de Holocaust, maar ook wat er gebeurd is in Nederland en met onze bevrijders, wat die hun offers hebben gebracht, dat dit gelezen moet worden. Want ik geloof nog altijd in goed onderwijs, dat brengt toch een betere samenleving met zich mee. Kennis is heel belangrijk. Dat was het derde moment. En dan vanmorgen, Maud, ik ga een beetje afronden.
Vanmorgen hebben we de bevrijding van de Noordwest-Veluwe beleefd. Ik vond het kippenvelmoment. Ik zag ook aan jou dat je het enorm raakte. Je wist ook helemaal van niets wat er allemaal ging gebeuren in Elburg en Oldebroek. Maar jouw eerste beelden van die mensen met die blauwe overalls, die vanmorgen Elburg binnen marcheerden, de tanks en alle militaire voertuigen daarachter, nou, dat kwam toch weer een klein beetje binnen. En het absolute hoogtepunt vond ik toch wel van u, de ambassadeur van Canada, die jou die chocola overhandigde. Toen was het plaatje weer rond, had ik het idee. Nou, dan een laatste alinea. Ik ben al over de 3 minuten natuurlijk weer heen. Sinds, Maud, jij mij dat verhaal van die chocola hebt verteld, die eerste keer, denk ik altijd bij het eten van chocola aan jouw bevrijding. Chocolate, the taste of freedom. En ik heb het al mijn leerlingen verteld, want toen ik afscheid nam in het onderwijs, heb ik nog 1 keer 160 leerlingen gehad in de Beekstraat 3. En die hebben na afloop van mijn verhaal allemaal een plak chocola gehad. En toen heb ik gezegd, neem het mee naar huis. En vanavond bij de maaltijd, dan vertel je aan de hand van die chocola over het verhaal van Maud. Want dit verhaal moeten we doorvertellen, zoals Jules Schelvis het ons doorgaf. Blijf de verhalen vertellen aan je kinderen, je kleinkinderen, je achterkleinkinderen. Die heb je inmiddels ook al 2. Opdat we nooit vergeten. Dank u wel. Hartelijk bedankt. Ik ben Dienke Hondius. Ik ben universitair hoofddocent aan de Vrije Universiteit Amsterdam. En ik werk ook al meer dan 40 jaar als educatief medewerker bij het Anne Frankhuis. En zo heb ik Maud leren kennen. Maud Dame overleefde. En hoe? En ze leeft nog voluit. Het is heel bijzonder om hier te zijn. Dankzij mensen die ongehoorzaam durfden te zijn. Die een geheime schuilplaats durfden in te richten. Die het aandurfden hulp te bieden aan Joden. Op een moment dat daar geen brede solidariteit mee was. Er was in Nederland toen een tamelijk brede vorm van antisemitisme. Geen actieve haat, maar wel een zekere afstand. Ook wel afkeer. Dat beetje afstand en afkeer, die reserve, was voor de nazi's eigenlijk al genoeg. Genoeg om de deportaties snel en zonder al te veel hinder door te voeren. Onderduiken was moeilijk. Het vol te houden, je steeds aan te passen, lief te zijn, rustig te zijn, stil te zijn. Het helpen volhouden was ook moeilijk. Maud en haar helpers lukte dit. En daarom zijn we hier nu en kunnen we dit vieren. Achteraf weten we dat de onderduiken slim en vaak heel succesvol was. We weten nu dat onderduikers helpen vaak goed lukte. Op dat moment wist niemand dat natuurlijk. We weten nu dat veel meer mensen dat ook hadden kunnen doen. Dat ook mensen hadden kunnen helpen. Maar nu leven we in een sfeer, een politieke stemming internationaal, die hulp aan vervolgden met wantrouwen en zelfs met verbod tegemoet treedt. In Denemarken is het helpen van vluchtelingen al strafbaar. In de VS en in Nederland gaan ook stemmen op en wordt stemming gemaakt. Terwijl het levens kan redden. Laten we ons allemaal voornemen om te helpen waar we kunnen. Dat hadden toen meer mensen kunnen doen en nu ook. We kennen Maud al vele jaren vanuit ons werk voor het Anne Frankhuis. En ook het werk dat ik ook doe voor Stockton University. Elke jaar komt een grote groep leerkrachten vanuit New Jersey, en dat is bepaald geen rijk deel van Amerika, midden in de zomer, wekenlang, langs kampen en oorden van doffe ellende. Ook die leraren en leraressen zijn enorme doorzetters. Onder leiding van Maud en haar Poolse reisleider Adam trekken ze rond. En wat ons opvalt bij het Anne Frankhuis, want ik help dat programma al heel lang te organiseren, dit zijn allemaal mensen, die leerkrachten, die leraressen, die docenten en Maud zelf,
mensen zonder capsones. Geweldig. Ik wil Maud enorm feliciteren en ook enorm bedanken voor wat je allemaal doet. Geweldig, dank je wel. Stand behind that thing, but a short word from you. And I say short because all those people have to go to Nunspeet, but we are going to stay here with the people from the USA, so you can mingle a little bit and talk and meet. Well, last your word was yours, and after you, I want to ask the people who did a contribution for this order to come and sign our commemoration book. But Maud. Good afternoon. I am totally overwhelmed with everything. Yesterday by suddenly my 2 daughters appearing, and now today with so many people and friends through the years here in the Netherlands as well as the US. I'm so honored by this wonderful award that I received. I'm still in shock, I think, and so pleased and so happy because it's so important for survivors of the Holocaust to share their stories with everyone. And it's been my honor to have been able to do that. It took me 30 years first, because I never talked about it. It took me 30 years. When a denier, I read something, I decided I had to speak, and it's so important. And to be here today also, to be in Oldebroek and Elburg, just comes to my heart, because I'm here today because of the citizens of both cities saved that my sister and I and many, many others. And now I have a wonderful, wonderful family. And I often speak to students and adults, and I want to thank you all once again for what you have all done and are continue to do to help people, no matter who they are, what they look like, no matter, to help each other, I think right now is the most important thing. And this is something I try to really tell students also, to really be respectful and care for each other. And I use the people who hid my sister and I as examples of what they did. So I am still in a state of shock by seeing everyone. And I thank you all so much for all the support that you've all given me through the years. And thank you for all that you all do also. And I love the chocolate. But thank you all so very much. We staan hier bij de burgemeester van Oldebroek, Tanja Hazeloop. Een bijzondere dag of niet? Ja, hele bijzondere middag. Is natuurlijk iets onvergetelijks. Had je Maud al eerder ontmoet voordat je haar hier hebt gezien? Ja, ik heb haar in 23 voor het eerst ontmoet. En vorig jaar heb ik haar ontmoet met haar studenten die toen met haar mee waren. Ze komt jaarlijks naar Europa om studenten en student-docenten te laten zien hoe de vernietigingskampen zijn. Ze gaat eerst naar Duitsland en dan komt ze terug naar Amsterdam, Anne Frankhuis. En daarna het Verscholendorp en haar onderduikadressen in Elburg en Oldebroek. Dus toen heb ik haar gezien, ja. Ja, er waren veel bezoekers, ook uit buitenland vandaag aanwezig. Hoe bijzonder is dat? Ja, dat is natuurlijk heel erg bijzonder. Hè? Vanwege 80 jaar bevrijding hadden we de Canadese ambassadeur en de Verenigde Staten ambassadeur, of plaatsvervangend ambassadeur van Groot-Brittannië. En nog wat militaire attachés. Het was een bondgezelschap, maar ook heel belangrijk is dat er mensen van de Stockton University over zijn gekomen, speciaal voor deze 1,5 uur hier op het Boerderijmuseum, voor de uitreiking van het lintje. Ja,
Ja, ze was wel verrast, of niet? Ja, dat was natuurlijk bizar. Je bent aan de andere kant van de wereld, hè, zeg ik, New Jersey in de Verenigde Staten. En gisteren kwamen haar dochters al onverwacht voor haar. Want we durfden dat niet allemaal op hetzelfde moment te doen. Ja, ze is wel 90 natuurlijk. En vandaag kwamen daar dan ook nog haar Poolse reisleider. Als ze in Polen is, dan is daar iemand die alles voor haar organiseert. En hier de mensen van de Stockholm University. Ja, ze was sprakeloos. Normaal een lintje gaat wel wat meer vooraf, want dit hebben jullie vrij snel geregeld, of niet? Ja, dat klopt. Meestal als je een lintje aanvraagt, dus iedereen die nu denkt van ik ken ook nog iemand die een lintje moet, dan moet je echt een jaar vooruit trekken. Dat duurt een jaar. Nu kwamen ze in december bij ons en zeiden van nou, eigenlijk vinden we dat Maud een lintje zou verdienen. Nou, en hoe mooi is het dan dat je op 80 jaar bevrijding, 80 jaar nadat ze bevrijd is door Canadese soldaten, dat je haar dan een lintje kunt geven dat zij vanaf 1980 van de vorige eeuw zich in heeft gezet voor Holocaust-educatie. Dankjewel voor dit moment. We gaan in gesprek met Maud. Leuk, jullie bedankt. Samen aan het einde van deze mooie ceremonie. Helemaal verrast, of niet? Oh ja, ik had helemaal geen idee. Helemaal niet. Het begon gisteren eigenlijk al met een grote verrassing, want toen waren uw kinderen in één keer hier, hè? Ja, het was ook een grote verrassing, want had ze gevraagd, beide wouden ze meekomen. Nee, ze moeten werken. En toen ineens gisteren, we waren bij de kaboutershuis daar pannenkoeken eten met de Sprong-familie. Ja. En ineens stonden mijn 2 dochters daar. Ja. En ik dacht, nou, ik word gek, ik droom, ik weet niet. Ineens, ze hadden geen idee. Maar ze hebben dat allemaal, alles al maandenlang. Iedereen wist ervan, maar ik had geen idee wat vandaag gebeurd is, wat gisteren gebeurd is. En ik ben angstig, ik weet niet wat morgen gebeurt. Gewoon over u heen laten komen, toch? Maar in één keer stonden er ook mensen, een reisleider uit Polen, heb ik begrepen, en nog andere bekenden. Adam is mijn tourmanager. En we werken al samen voor 20 jaar voor die trip dat ik doe voor de leraar en leraressen van New Jersey in juli. En die anderen waren ook van een van de Holocaust Commission. De New Jersey Commission on Holocaust Education. En ik ben ook de chairwoman van dat. Ja. En ja, en nog andere mensen. En dan ook van de Spronk-familie. Ja. En andere mensen. Er was zoveel. Ja. Ja, dat is ook wel goed te zien in de beelden dat u heel erg overweldigend was. Dat u dacht van, hé, daar zit nog iemand. Hé, die had ik ook niet verwacht. Ja, ja. Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Hoe bijzonder is dat om dit lintje te ontvangen? Ik ben er nog onder de hele indruk. Omdat ik had, toen ze dat zeiden wat het was. Ik dacht, ik geloof het niet. Echt? Ik? Zoiets? Ja, maar het is reusachtig. En ik ben er zo proud aan dat ik dat heb. Ja, dat is mooi. Ja, volgens mij mag u ook heel trots op uzelf zijn. Wat u allemaal betekent voor Nederland. En dat u het eigenlijk ter ere houdt. Hè? Want anders gaan we dit echt vergeten. Ja, en het is speciaal de wereld, hoe de wereld is op het ogenblik. Ja. En it's important voor mij en speciaal aan studenten. En ik praat nooit over verschillende dingen die ik heb gezien in de oorlog als een kind. Ik praat alleen maar over hoe mensen hebben hun leven geriskeerd om ons te helpen. En dat ze met elkaar ook hebben respect en kindness. Zijn de 2 woorden dat ik altijd gebruik. En ik zie met brieven dat ik krijg van studenten. En één keer had ik ook een kleine jongen, ik geloof 5e klas. En hij zei aan het eind, zegt hij, ik heb een nieuw babybroer, maar ik vind hem helemaal niet leuk. Maar nu zou ik heel netjes tegen hem zijn. Zo je weet, op zijn kleine leeftijd, hij heeft het verstaan. Ja, mooi toch? 23 april gaat u nog een lezing houden in Elburg. Waar gaat die precies over? Het gaat, mijn lezing, mijn verhaal, op de Beekstraat 3, woensdagavond. En vertel, ik heb het vorig jaar ook gedaan op de kerk in Oldebroek. Okay. Ja.
En u hebt een mooi boek uitgebracht. Ja. Die is ook nog steeds te verkrijgen? Ja, ze hebben het op de school en je kan het kopen, maar ik geloof niet dat ze hier... Nou, ten eerste is het in Engels en nu is het ook in Nederlands. Okay. En in Nederland kan je hier kopen en ook, ik geloof dat de school in Elburg heeft de boeken ook te verkopen. Ja, en volgens mij ook de Arendtenboek op Stichting heeft hem ook te kopen. Waar gaat het precies over, het boek? Het boek is van mijn verhaal van de oorlog. Ja. Mijn autobiografie. Ja. En ik begreep net al in een speech van een van de gasten hier. Ja, een kind van 10 geloof ik uit mijn hoofd even zo gezegd. Die had hem in 1 zucht eigenlijk uitgelezen. Hoe bijzonder vindt u dat om te horen? Goed, want ik weet, want zoals je zei, het is de grootste boek te verkopen op het ogenblik in New Jersey speciaal. Maar hier, toen het nou in Nederlands is, hebben de schoolkinderen in Elburg en Oldenburg hebben allemaal een boek gekregen. Ja. En ik ben zo blij dat het ook in Nederlands is nu. Ja. Mochten mensen geïnteresseerd zijn, hoe heet het boek in het Nederlands? Chocolade, de smaak van vrijheid. Dankjewel en heel veel plezier met uw mooie onderscheiding. Oké, dankjewel. U hebt gekeken naar de ceremonie waar Maud Damen geridderd werd in de orde van Oranje Nassau. Bedankt voor het kijken namens Gijs van Bruggen en ondergetekende Marco van Doorn. En graag tot de volgende keer.